Maar ja, goed, het feit de eerste keer naar Barcelona en op die vakantie nog eens, maar dan alleen met pap. En te zien van, hoe heet het? Camp Nou natuurlijk. Camp Nou geweest. Ja. Barcelona just de Champions League gewonnen, dus een replica met z'n op de foto met z'n tweeën. Net Voetbalshirtje gekocht, Norm erop, met die hele rambam. Welke naam? Norm. Mijn eigen, Tom. Oh, nee, toch. Oké, welk nummer? Weet ik niet. 69. Nee, Oh. nee. Ja, weet ik niet. Nee? Nee. Ja. Ik zou zeggen 14 of zo. Ja, Tien. Toch Ja. Tien. Ja. Dat was nog trouwens net voor de hele grote doorbraak van Messi. Dus het was niet zo Messi 2006 was dat. Toen ligt er wel al met. Dat ligt al met, maar we hadden niet de absolute ster. Ronaldinho nog de ster. Ja, en Eto'o en Henry het daarna nog gezien. Ja. Ik ben hetzelfde jaar. Beetje de sfeer. Ja, daar hebben we het pas over gehad. Hè? We hebben elkaar niet gezien, maar ik heb diezelfde... Nee, ik heb toen zusje wel gezien toen. Ja, Die komt toen al binnen. Hoi Bart. Ze kost ik toen al. Was ik Oetsmieter in Santa Susanna. Ja, oké. Ik word toen gaan breien. Dit verklaart. Van breien goed gelachen. Ja.